vangen tijd van jullie in Keffi. Ja, tot maar dat is mijn niveau. Ja, dat is een voor iemand. Dat is de zuur die van jullie zingen met Lucy. Ja, maar voor iets aan te vangen in die pop. Dat is samen. Wat doet jullie niet vangen in die pop?